Er is weer zoiets, meer dialectmond. De tijd dat onze kranten, dit alle kennis zouden strekken voortbezuinigd heeft, meent weer wat met het Neder-Saxisch te moeten doen. En wat doen ze dan? Een stelling. Twins moeten verplicht schoolvak worden. En wat van vinden van die stelling, maar laten we zo naar de commentaren kijken. Een van de commentaren wat het vaakste weerkup is, maar we moeten wel goed Nederlands kunnen horen. Dat zeggen we toch ook helemaal niet. Er staat nans dat het ene het andere vervangt. Maar goed, als je daar zo bang voor bent, dan zou je eigenlijk ook afscheid moeten nemen van het Engels en van het Duits en van het Frans. Maar laat de zomer erin, hoe beter hij Twents kunt, hoe beter hij ook weet wat het verschil is met Hollands. Dus hoe beter hoe Twents, hoe beter hoe Hollands. Maar wat je nou kreeg is dat mensen het verschil niet meer weten en zo Nederlands gaan praten. Is dat dan wat je weet? En dat is heel mooi dat we allemaal Engels kunt, kun je de hele wereld mee houden. Maar als je in Twente boeten op de straat komt, heb je er geen klap aan. Ik zal toen nog sterker vertellen. Vanuit de overheid wordt het juist aangeraan om meer met het Neder-Saxisch te gaan doen. Kun je hem op deze website kijken, kun je het zelf nalezen. En dan zit er nog van die klokeleu die het nog altijd ABN noemt. Het heeft sinds de jaren 80 standaard Nederlands. Dus als je het nog steeds ABN noemt, dan geef je eigenlijk aan dat je er geen kloten verstaan van hebt. En dat je 50 jaar achterloopt met onkennis. ABN besteedt niet. En dan vraagt er nog een, wat is het economisch nut? Misschien ga je ook met Dickie Wessels met een kuien toeten nog leven. Met 4 miljarden te baken. Kel kan je zo plat en een dupje, maakt hem geen zak uit. Misschien moet je Mark Voortman hoe Driessen nou vragen. Als je hem tenminste kunt verstaan. Moet een les 2 bij zal kunnen helpen. Denk je, dan haalde het in Duitsland en wanneer bij een bijeenkomst voor ondernemers zeggen nog, als ik in Duitsland kom, probeer ik het eerst in plat. En verbazingwekkend genoeg, kopen dan een heel neer met. Nog iets waarbij het Twents kan helpen, is het leren van andere spraken. Inderdaad het Nederlands, maar ook het Engels, want het is Neder-Saxisch en Engels is Angelsaksisch. Het helpt ook bij Duits en het kan ook helpen bij Scandinavisch, want het Neder-Saxisch was vroeger de voornaamste handelsspraak van Europa en dat kun je in de Scandinavische spraak nog altijd weer horen. Daar heb je economisch nut, maar waarom moet altijd alles in geld onder druk? Is toen dan niks waard dat de lui zich door die spraken weer meer verbonden vult met elkaar en met de strekken hier? Is toen dan niks waard dat de jonge morgen misschien weer wat meer met de grote hond kunnen? In de spraken dit de grote hond wat makkelijker van de tongen komt. En waarin als ze een gevul bij de kunnen uitdrukken. Misschien is dat ook nog wel wat waard. Maar goed, ik zal het wel weer helemaal mis hebben. Want ons wat van vinden is voornamer als ons wat van weten.